Leewe Frind het op met roorn. Waar de kronen van de eeuwen? Wat zal dag geen kleeuwen zijn? Dat ik hier zie wat genomen. Ziet niet treurig wens mijn dood. Ik zie vrij van alle nood. Als de Heer mijn odem nam. Heer, ik wou de engel zongen. Mijn ziel de reis hier wacht. God heeft mij naar huis genomen. Hier is mijn körper wat die zijn. En de hemel is zo schijn. Leewe Frind, de Bibel zegt. Jezus geeft die eeuwig leven. Geef die leven nu nog aan. Dan kost u am hemel leven. Want de Heer die van hier ook eeuwig best u met am koop. Leewe Frind, neemt dat nu eerst. Alle mensen zullen dat weten. Jezus komt nog wat treedt. Alle christen met jou nemen. Jezus roept, hij klappert aan. Krijg amen die hoort van Deel.